the groove again. We're gonna turn y'all loose. We're gonna keep the thing rolling a little bit. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un momento, por favor. Ik moet even die rug strekken. Ik moet even ontstressen. En welkom bij Automatic. 1966, Corvette C2 Coupé. Corvette Stingray Coupé. Deze is uitgevoerd in Nassau Blue Metallic, Mica Paint. Dat noemen wij een 7-stage paint, dat betekent 7 lagen. 3 lagen kleur en 4 lagen blanke lak. Hebben wij zelf gedaan, dus je kan ervan uitgaan, kwalitatief, super strak, super mooi. De auto komt oorspronkelijk uit Arizona. Nou zou het heel leuk wezen om te zeggen roestvrij, maar hij kan bijna niet roesten natuurlijk. Een matching nummer auto, dus alles is matching, wel een beetje getuned. 327 cubic inch, 5,4 liter is dat. Dus je praat zomaar over 400 plus pk. 4-speed manual, 4-bak handgeschakeld. Sidepipes, dat is een beetje de stijl van de 80's. Ik vind het fantastisch, het klinkt ook fenomenaal. Waarvoor noemen ze het C2? Dat is de zogenaamde generatie. Dus Corvettes heb je eigenlijk in generaties. Je hebt de generatie 1, generatie 2, generatie 3, 4, 5, 6, 7 en inmiddels 8. Nou hebben we die niet allemaal staan, maar we hebben toevallig wel de 1, de 2, de 3 en de 4. Van de C2 gaat u mee naar de C1. Ja, komt u. Ja, kijk. Dit is 1959. Dit noemen ze dan de eerste generatie. Maar als je dit niet mooi meer vindt, dan weet ik het niet. Eentje van de 1500, pak een beet, 30. In Roman Red met white. Nou, dit is dus het verschil tussen een generatie 1 en een generatie 2. Compleet andere bodystijl. Maar goed, zit je ook in andere jaren natuurlijk. Dit is de 50er jaren, dat is de 60er jaren. Ja, dit is fantastisch. Dit is klassiek, dit is chic, dit is design. Stoer, supermooi, rock'n'roll, snel. Fenomenaal. Loopt u mee, dan gaan we naar de C3. Ja, goed maar. C3. Dat is weer de volgende generatie. Die loopt van eind jaren 60. Eigenlijk het langste van alle generaties. Die loopt zelfs door tot in de jaren 80, 1983. Dus van 68 tot 1983. Dat is voor een Corvette eigenlijk een hele lange generatie. Nou zit daar wel allerlei typeverschillen in, maar dat noemen ze de derde generatie. En dit is de zogenaamde Anniversary Edition. 25 jaar bestaan van de Corvette brachten ze deze uit. In two-tone colors, silver met grey. Anniversary Edition. Goed gehad, C1, C2, C3. Gaat u mee naar nog een bijzondere, de C4, de vierde generatie. En nou moet ik zeggen, dit is niet zomaar een vierde generatie. Dit is weer een hele exclusieve vierde generatie. Dit is wat ze noemen de Corvette ZR1, de ZR1. Die bracht Corvette uit, Chevrolet Corvette uit, in 1990. En dat was toen de tijd een van de snelste productieauto's ooit gemaakt. 11 wereldrecords in handen. Vraag me niet welke allemaal, ik heb er 1 onthouden. Dat was 300 km per uur op een kombaan. 24 uur lang. Niet stuk te krijgen.
There was no doubt that everything on the car, the chassis, the wheel bearings, brakes, transmission, rear end, we absolutely knew all of that was going to be bulletproof. We were very confident that all of our engines would go 200 hours at torque peak to horsepower peak. He's going the distance. He's going for speed. I'm just absolutely thrilled to be part of this deal. We're going to go down in history today. That's all I can say. Om te zien gewoon een normale Corvette, net iets breder. Als je niet goed oplet, zie je het verschil gewoon echt niet met een normale C4. Maar alles is high performance. En in 1990 was dit echt spectaculair. Ga maar naar huis met je Lamborghini, ga maar naar huis met je Porsche, ga maar naar huis met je Ferrari. Dat wordt hem never nooit niet meer. En dat kon je zo bij Corvette bestellen. En dat was allemaal nog betaalbaar ook. De motor die erin ligt, deze is dus van 1990, is in samenhang ontwikkeld met Lotus. En dat heeft niets te maken met een normale achtcilinder. Wat normaal, dat is 1 nokkas. Elke klep, of elke cilinder, 2 klepjes. Dit is 4 bovenliggende nokkassen. God mag weten hoeveel kleppen. Ik geloof 136 kleppen zitten erin. Sowieso heel bijzonder. Deze maakt het nog veel gekker. Dit is een Corvette ZR1 Black Widow Edition. Ik had er zelf nog nooit van gehoord. Totdat ik er een tegenkwam en toen ben ik gaan zoeken. Wacht even, kijkt u mee? Ik doe even de motorkap open. Nou, dit is dus wat ze noemen een Black Widow Edition. Normaal gesproken is deze motor, wat sowieso al bijzonder is, zilver metallic van kleur. Nou kan elke porrelaar met een spuitbusje mat zwart, dat blok natuurlijk zwart spuit. Maar goed, dit is een Black Widow Edition. Er zijn er ook nog 16 van over de hele wereld. En dit is niet 375 pk, wat een ZR1 oorspronkelijk had. En waarmee die al bloedverziekerd snel was. Maar 530 pk. Nou is deze nog gekker gemaakt. Deze heeft dubbele remklauwen voor, brandblusinstallatie, lachgas erin. Dit is echt spectaculair. Goed, zelf nog nooit gezien. Het is het eerste in mijn leven die ik überhaupt gezien heb. En wij hebben hem. Kijk eens. Love is a guy that thinks he's fine, also known as a buster. Always talking about what he wants and just sits on his broke ass song. I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, no. Dan hebben we nog een, nou goed, dat is een beetje, dat is bijzonder in die zin, die hebben we zelf gebouwd. Dat is inmiddels meer dan 20 jaar geleden. Hebben we ooit gebouwd voor de zaak, Automagic stickertjes erop en dan een meeting key. Dat is eigenlijk een beetje kinderen, het is een beetje dinky toy autootje. 570 pk blowermotor erin. Ja, ik noem het altijd gewoon mijn F16. Hij klinkt als een F16. Als ik ergens een tunnel in duik, dan gaan mensen op de rem die denken, ik weet niet, maar er komt een vliegtuig binnen. Dit is eigenlijk zelfbouw. Zelf gemaakt, zelf gebouwd. Hij is inmiddels helemaal niet zo mooi meer. Hier en daar een stukje eraf gereden. Maar ja, dat krijg je als je hem gebruikt. Ik wil deze ook wel even laten zien onder de motorkap. En zo ziet dat er dan uit onder de motorkap. Allemaal niet gepoetst, niet nieuw, niet fris. Maar goed, weet je, dit hebben we zelf gebouwd. Dus hier zit heel veel liefde in en een beetje aandacht en een beetje tijd en een beetje zweet en een beetje tranen. Dus, en vooral heel veel lachen. Dus dit is ook niet te koop. Doe ik ook nooit meer weg. Weet je, het is een soort kindje. Your baby. My baby, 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 baby. Baby. Van de C2. Ik had even een momentje voor mezelf, want het is dodelijk vermoeiend, zo'n filmpje opnemen. Jongens, van de C2, het C1, komt u mee op naar de volgorde is eigenlijk helemaal verkeerd. Actie!